Kijk, denk jij dat de notaris altijd zwijgrecht heeft? Niet als hij zijn mond al opentrekt richting de Belastingdienst. Hierbij een casus. Een notaris mailde over een pand van 3,5 miljoen euro. Of wie er zou wonen en dat er maar 2% overdrachtsbelasting betaald werd. Die e-mails gingen naar de Belastingdienst. Later worden de kopers strafrechtelijk vervolgd. Justitie wil de e-mails als bewijs. De notaris zegt, ik heb verschoningsrecht. Maar de rechter zegt, nee. Wie zo'n info deelt met de fiscus, verliest het recht op geheimhouding. Zelfs in een strafzaak. Verschoningsrecht is er voor vertrouwensrelaties, zoals artsen, advocaten en notarissen. Maar zodra je zelf info deelt met een derde, ben je dat kwijt. De link naar het arrest zet ik in de comments. Dus, vertrouwelijke info delen met de fiscus, daar kan justitie later gewoon meelezen. Codecheckie, out.